Nou, zoals in elk bedrijf of organisatie waar je in komt, de eerste stap is natuurlijk alles te ontdekken wat er al is. Dus eigenlijk een nulmeting doen, om te kijken hoe de structuur op dit moment is, de kwaliteiten van de trainers, de spelers. En als dat in kaart is gebracht, dan gaan we beginnen met waar we kunnen verbeteren. Dus op dit moment is het eerst gewoon aankijken en dan gaan we kijken naar... Voor mij is alles competitief, maar natuurlijk is er een fijne lijn tussen winnen en plezier en leren. Dus we beginnen met de U9, U11, U13, U15. Is allemaal plezier, is allemaal niet erg om fouten te maken. Je zegt het niet hardop, maar je zegt tegen elkaar, het gaat niet om winnen. Maar als je naar een toernooi gaat met de onder 15, kan je niet tegen ze zeggen, jongens, het gaat niet om winnen. Dus wij zijn natuurlijk heel erg duidelijk dat je wint of je speelt een wedstrijd op de juiste manier. Met voetbal. En met passie, met vechtlust, werklust. Maar je gaat niet op een andere manier proberen te compenseren om het voetballen niet te gaan leren. Als je begrijpt wat ik bedoel. En uiteindelijk wat we gaan implementeren natuurlijk is één filosofie. Door de hele lijn. En dat is denk ik nog veel belangrijker dan dat je allemaal losse trainers hebt die hun eigen ding doen. We gaan gewoon van de U9 tot de U20. Dan gaan we gewoon één lijn vormen, zodat er een hele pathway is, wat Ramiro al zei. En dat iedereen weet welke leeftijd die komt, heeft hij al een heel traject gehad daarvoor en vervolgt uiteindelijk naar volwassenheid.